Welkom, een en al. Dit is het programma Eigen Pad. Deze show bespreekt de onderwerpen van het menselijke bewustzijn, moraliteit, manipulatie, natuurwetten, het occulte en alle kwesties die de vrijheid van de mensen op aarde beïnvloeden. Mijn naam is Glenn Tram van thegreatworkexperience.com en ik ben je gastheer voor vandaag. Hallo allemaal, goedenavond. Ik hoop dat alles goed is met jullie. Ik heb een aantal vragen die ik vandaag ga bespreken ook gekregen. We zijn heel ver gekomen, mensen. We hebben de hele grote arcana hebben we gehad. We hebben een stukje introductie gehad. De hele grote arcana hebben we gehad. Nu zitten we op de derde dag, Anna. Goedenavond allemaal. We hebben nu de derde, zeg maar, kaartdek van de kleine arcana. We zijn nu bezig met de kleine arcana. Zoals ik al eerder heb gezegd, de grote arcana gaat het over de externe krachten. Kleine arcana gaat het in principe over interne krachten. En daarom noemen ze het ook kleine arcana. Het heeft niks te maken met dat de grote beter is of dat het groter is. Het heeft puur te maken met het idee dat het heeft te maken met daarbuiten. En kleine arcana heeft te maken met intern. Dus je gaat het nog beter uitleggen zo direct. Ik heb heel veel reactie gehad natuurlijk over de eerste dek, zeg maar de staven. Heb ik behoorlijk wat kijkers ook. Dus daar heb ik ook bijna nog een aantal vragen aan het beantwoorden via e-mail en zo. Dus mensen, als jullie ook vragen hebben, kunnen jullie mij e-mailen op info@thegreatworkexperience.com of via info.pikapika.com of .nl. En daar kan je ook je vragen terecht en ik krijg het ook te zien. Ik ben ook te vinden op social media, op Guilded. Daar kan je ook, als jij Guilded hebt of nog niet, dan zou ik zeggen, creëer een account, is gratis. En dan kan je zeg maar mijn chatserver toevoegen. En dan kan je me ook privé DM'en. En dan kan ik je ook beantwoorden. Of althans, ik heb iemand gevonden die mij helpt met social media. Ik doe het zelf niet. Maar als het, als het ingewikkeld is en zo, dan krijg ik dag Gisela, goedenavond. Dan krijg ik de berichten. Dus we zijn heel ver gekomen. We zitten nu bij de kleine arcana. En we gaan vandaag hebben over zwaarden. Daar gaat het over onze gedachten. Dus laten we starten. Even mijn sheets erbij pakken meteen. Dan kunnen we meteen starten. Tada. Yes. De kleine arcana, zoals ik net zei. Mijn werk kan je vinden op thegreatworkexperience.com. Krijg je daar podcast, video's, RSS feeds. We hebben daar te maken met artikelen, monografieën en ik ben ook op social media, dus Instagram en TikTok te vinden. Ga gewoon daar, volg mij, want ik heb iemand die nu dat ook gewoon voor mij doet, dus dan krijg je, ik heb heel weinig mensen die me volgen, dus als je wil, krijg je wel heel veel likes wel en heel veel views, dat heb ik wel. Dus als je wil gewoon even volgen, dan krijg je altijd van ons de nieuwste data en de nieuwste info. Als je iemand vindt die TikTok leuk vindt en zo, dan krijg je daar stapsgewijs en in kleine porties mijn informatie ook. Dus deze presentatie trouwens, ik heb de afgelopen 2 keer ben ik vergeten dat te vertellen, maar deze presentatie is, al die hele serie is bedoeld om je interesse van het onderwerp te wekken. Dat is alles. Bij lang niet ga ik niet diep genoeg. Ik heb best wel diep wel. Maar wat ik je nu presenteer is krachtig genoeg om jezelf te transformeren. Want daar gaat die tarot over. Het gaat om zelftransformatie. Maar als je heel serieus bent, dan raad ik je helemaal aan om mijn website te bezoeken. Dan krijg je heel veel meer informatie hierover. En volg de andere series ook van Eigen Pad. Die zitten ook allemaal op het Facebook-account, op YouTube. Maar dan zie je, maar op mijn website heb je ook een hub van alle oude, hoe noem je dat?
voor alle oude series ook. Dus dan kan je daar gaan onder. Dus als je dan die website daarboven volgt, thegreatworkexperience.com/media, dan krijg je al die series. Oké, ik wil dit even erbij zeggen. Mijn tarot uitleg is bijzonder. Omdat ik verbind traditionele uitleg. Dus heel vaak als je een tarot deck koopt, dan krijg je in principe een aantal uitleg al. Niet dat dat verkeerd is, maar heel vaak focussen die uitleg op waarzeggerij. Ik focus mijn uitleg op basis van psychologie. Daarvoor is die bedoeld ook. Het is niet bedoeld voor waarzeggerij. Waarzeggerij is een hele mini klein aspect van de tarot. Ten opzichte van de psyche aanpassen, de psyche veranderen. Dus ik doe het de manier waarop de occultisten het doen. En op wat ik dan noem de juiste manier. Maar goed, als je dan de waarzeggerij wil voor gebruiken, dat kan ook. Maar het is een heel klein aspect ervan. We gaan dat ook bespreken, maar het is een van mijn laatste shows. En dan gaan we dat verder in. Ja? Maar de kleine arcana, dus wat ik nu aan het doen ben, ik combineer een traditionele uitleg met getallen en kwaliteiten. Dus die zie je in het geel. Dus daar ben ik ook allemaal vergeten te vertellen. Dus als je dan zeg maar elke kaart ziet in het geel, zie je de kwaliteit die je moet gaan ontwikkelen. Welke kwaliteit die jij moet ontwikkelen, waar de kaart ernaar verwijst. Dus heel vaak zie je de kaart, eigenlijk voor jullie is het daar aan de is jullie linkerkant, ja. Dus mijn rechterkant is jullie linkerkant, ja. Daar zien jullie dan zeg maar een kaart en in het geel zie je dan zeg maar een samenvatting van die kaart. In principe is dat de kwaliteit die jij moet gaan ontwikkelen. En dan de psychologie, dat is dan de bewustzijn. Dan zie je daar psychologie, dat is de bewustzijn staat van die persoon. En dan heb je dan een dagelijks context, want ik breng het natuurlijk naar het dagelijks leven. Waar je iets aan hebt natuurlijk. Ja, want daar gaat het om. Ik wil het zo dichtbij mogelijk brengen bij jullie, zodat jullie iets aan hebben. Oké? In de grote arcana heb ik het een klein beetje anders gedaan. Ik heb ook natuurlijk de traditionele uitleg gedaan. Maar op basis van psychologie weer. We hebben de Jungiaanse archetypen hebben we erbij betrokken. En we hebben dan zeg maar ook de Egyptische goden hebben we dan besproken. Dus om jou ook de link met Egypte te geven. En die archetypen zijn hartstikke belangrijk en hartstikke handig ook. Want dan koppel je het ook meteen met de moderne psychologie. Ja? Dus wat heel veel mensen denken dat de tarotkaarten spooky is en allemaal bijgeloof is, dan breng ik het dicht bij die mensen ook. Om een beetje een idee te geven van, wacht even, dit is meer dan alleen maar bijgeloof. Dit is helemaal geen bijgeloof zelfs. Dit praten we over psychologie. Dus dat is in principe de doel ook ervan geweest. Dus, maar we hebben 4 archetypen niet vergeten. Deze archetypen zijn niet de Jungiaanse archetypen. Die zijn een klein beetje meer. Maar dezelfde Jungiaanse archetypen zijn gebaseerd op deze 4, wat ik dan noem dan zeg maar meta-archetypen zelfs. Het is dan de moeder, het concept, het idee van de moeder, van de vader, van de zoon en van de dochter. Ja? In de traditionele zeg maar religie praat je over de vader, de Maria en de Heilige Geest. Wat in principe de Heilige Geest zou in principe de dochter moeten zijn. En de zoon natuurlijk is Jezus. Dus dan heb je dan de vader, Maria, de zoon en de Heilige Geest, dat is dan de dochter. Oké? Maar de Heilige Geest wordt, dus de hele vrouwelijke aspect is een beetje eruit gegooid in de moderne religies. Maar er zijn de archetypes die continu naar voren komen. Ja? En hou daar rekening mee, want in de kwaliteitskaarten, wat ik dan noem de kwaliteitskaarten, dat zijn eigenlijk meer de hofkaarten. Er zijn 4 hofkaarten en dat zijn die meta-archetypen. Oké?
Dus bezoek mijn website in ieder geval. En ja, ik zou zeggen, als je vragen hebt, stel ze. Dan ga ik graag zelfs dat beantwoorden. Wij moeten gaan begrijpen dat anarchie de oplossing is. Heel vaak mensen begrijpen dit niet natuurlijk. Heel vaak een beperkt aan perspectief en een beperkt aan kennis. Dat is de reden waarom wij niet tot nu toe niet tot dit conclusie zijn gekomen. Dat is het probleem. Wij hebben te weinig kennis en het is beperkt ook. En wij denken dat, eventjes op een podcast kijken of op YouTube iets kijken en we weten heel veel. Dat is allemaal onzin. Je moet heel veel kennis tot je nemen zelfs. En als ik praat over heel veel kennis tot je nemen, dan praat ik minimaal zo'n 1000 boeken. Dus begin maar gewoon lekker te lezen, zou ik zeggen. En over één onderwerp ook. Dus bijvoorbeeld als je dan psychologie wil doen, dan moet je zoveel mogelijk boeken van psychologie doen. En mijn idee is 30 boeken minimaal. En dan praat je over 30 minimaal en dan ga je richting 1000. Ja? Dus ga gewoon door blijven lezen. Alle aspecten van psychologie tot je nemen. En dan als je die kennis hebt, dan pas heb jij genoeg informatie om conclusies te beginnen te trekken zelfs. Dit is hoe we moeten gaan worden. Maar 30 boeken, 1 boek al, voor heel veel mensen is heel veel moeite. Laat staan 30 en laat staan 1000. Ja? Dus dit is waar we naartoe moeten gaan. Je moet degelijk veel voor 1 onderwerp alleen maar. Dan pas kan je beginnen opinies te hebben überhaupt. En dat is de reden waarom we tot nu toe niet dit conclusies hebben. Dit conclusie kan je alleen maar trekken als je het degelijk kennis tot je hebt genomen en je begreep wat de situatie is van de mensheid. En dan ook nog eens een keertje daarnaast begrijp je ook dat de oplossing is uiteindelijk anarchie. En anarchie betekent, en dit is ook nog één ding, mensen denken dat anarchie betekent chaos. We zitten nu in chaos, we hebben nu oorlogen en al die dingen, dat noemen we chaos trouwens. Ja, voor degenen die het niet begrijpen. Maar we zitten nu in chaos. En dit is een boek, dit geeft je al tenminste een klein beetje, het opent een beetje je gedachtegang. Ja, je ideeën die je hebt. En het duwt je in ieder geval op een kant van, misschien moet ik anders hierover nadenken. Daar gaat het eigenlijk om. Want geloof me, het is een soort van samenvatting van al die informatie die ik tot nu toe, althans 5 jaar geleden, want in de tussentijd heb ik het juist meer. Ik ben het nu wel aan het updaten. Maar 5 jaar geleden heb ik dit boek als eerst gelanceerd. En ik heb alleen maar een samenvatting proberen te doen met dit boek. Oké? Maar geloof me, het is veel malen meer. Ik heb nu in de tweede editie, eigenlijk heb ik een speciale editie nu gemaakt. Niet eens een tweede editie, een speciale editie. En daar heb ik nog meer dingen besproken. En hopelijk dat de vragen zeg maar, beantwoord dat ik heel veel heb ook gekregen daarna. Vanaf de eerste keer dat ik dit boek heb gelanceerd. Ja, dankjewel Eva. Dankjewel. Dus ik adviseer iedereen natuurlijk om al deze zeg maar, voorkennis tot je te nemen. Ik heb heel veel tijd genomen om al deze materiaal zeg maar, samen te zetten voor je, samen te stellen. Natuurlijk zou ik zeggen van, er is hiervoor een andere tarot-serie, dat eigenlijk een Kabbalah-serie. Met de tarot als ondersteuning. Nu hebben we tarot en de Kabbalah heb ik een klein beetje uitgelegd. En aan het einde van de show gaan we Kabbalah een klein beetje weer besproken. Want die twee gaan heel goed samen. Oké? Althans in het occulte. En dus ik adviseer iedereen om daar ook zeg maar tijd in te besteden. Daar heb je zeker zo'n 10 uur tot 13 uur materiaal al. Alleen maar deze dingen. En dan ik heb natuurlijk vele malen meer shows. En ik heb volgens mij in totaal zeker zo'n 100 uur aan shows. En een podcast en dat soort dingen. En ik probeer mijn podcast, je moet je voorstellen, ik probeer mijn podcast altijd richting 20 en 15 minuten te hebben. Zodat je gewoon lekkere stukjes informatie. Maar deze 2 podcasts, die zijn 40 minuten al. Dus 2 keer de normale tijd. Dus dan kan je je voorstellen hoeveel
informatie het gewoon is. En dan zie je daar ook in het rood daar, al die kleine lettertjes en de kleine teksten, dat zijn bijlagen. Dus je kan boeken, je kan bijlagen van mij gratis downloaden. Ja, dus mag gebruik ervan. Heel veel mensen hebben geen toegang tot deze kennis en tot deze informatie en helemaal niet gratis. Dus hebben ze iets van, ga gewoon daar naartoe, zorg het leeg. Want voordat je het weet, is alles weer uit de lucht. Ik bedoel, je weet maar nooit. Niks is nieuws onder de zon. Dit is altijd mijn motto geweest. Deze informatie moet je ook niet zien als iets nieuws. Maar heel veel mensen hebben geen toegang tot en ze begrijpen de informatie niet. Dus het enige wat ik doe is, ik breng al deze informatie samen tot één punt. En ik leg het uit voor je, zodat jij jouw reis, wat ik dan noem, jouw zielenreis, zeg maar, makkelijk maakt. Ja? De tarot is de reis van de ziel, trouwens. Dus dat is hetzelfde. Het begint ook met de fool, wat ze noemen dat de fool of de dwaas, wat in het Nederlands de dwaas noemen. Maar in de dwaas is geen goede vertaling. De dwaas eigenlijk, de kaart moet de ziel noemen, de ziel genoemd worden. Maar ik begrijp ook wel waarom ze het de dwaas hebben genoemd, want in het Engels noem je het de fool, maar de fool is ook een corrupte, dit is het probleem. Hè? De fool is een corrupte vertaling van de soul, de soul's journey. En ze hebben het natuurlijk de huidige corruptie doorgenomen in het Nederlands. En dat is ook het probleem. Dat is het probleem in het Nederlands. Er is geen genoeg goede, degelijke materiaal over het occulte. Althans, ik heb het niet kunnen vinden. En ik probeer heel veel dingen ook te vertalen in het Nederlands, zodat we goede vertalingen hebben, ook in het Nederlandse taal. En dat is ook de reden waarom de Nederlandse bevolking ook een corrupte denkwijze hebben. Omdat ze hebben, laat ik even zo zeggen, de gezonde kennis die tot hun beschikbaar moeten zijn, is niet goed genoeg. Het is niet goed genoeg. En wanneer je dan zeg maar vertalingen van andere dingen leest, dan is het komt uit het Engels heel vaak ook gewoon corrupt. En dan worden die dingen vertaald, is ook corrupt. Dus, maar goed, ik doe mijn best. Dus mag gebruik van. Heel veel dingen van mij is vertaald in het Nederlands. Mijn schrijven is beter dan mijn spreken. Dus als jij het downloadt en je kan het lezen, dan garandeer ik je. Tegenwoordig hebben we zelfs Google Translate die het helemaal mooi voor mij vertaalt. Want ik schrijf in het Engels en ik vertaal het in het Nederlands. En ik kan natuurlijk, ook in het Nederlands is oké, dus ik kan het zelfs even nachecken als het ook allemaal goed is vertaald. Dus, nou, vandaag gaan we de zwaard bespreken. En trouwens, als jij iemand bent die heel erg links, laten we zeggen, een linkerbrein is, zoals ik het noem, een linkerbreiner. Iemand die alleen maar met de linkerkant van zijn brein heel erg analytisch bent, dat bedoel ik daarmee, heel erg analytisch. En het moet allemaal via wetenschap, Glenn, het moet allemaal via wetenschap. Dan heb je zoiets van, ga me niet lastigvallen, ga je tijd niet in besteden, ga gewoon weg. En doe gewoon lekker Netflix of zo. En lekker dom blijven. Want dit heeft te maken met je volledige brein gebruiken. Dus als jij degene bent die denkt van, we kunnen alleen maar nog 10% van ons brein gebruiken, Glenn. En 90% hebben we nooit erin gekomen. Nou, hou je kop dicht, ga gewoon weg. Ja, ga gewoon lekker Netflix kijken. Als jij wil leren, zou ik zeggen, blijf. Ik ga natuurlijk op mijn eigen stijl dit doen. Ga ook niet mijn bericht sturen en zeggen van ja, je moet niet zo praten. Je moet dan nogmaals Netflix kijken. Ja, maar als jij gewoon wil leren, kijk gewoon doorheen mijn presentatiestijl heen en gewoon de informatie tot je nemen. Ja, als je linkerbreiner bent, laat maar zitten. We gaan beide kanten gebruiken. Dat betekent onze creatieve kant en onze logica. Die tweeën die moeten als één komen. Dit is het verschil tussen het occulte en de wereld daarbuiten. De wereld daarbuiten ben je of linker of rechts. Mensen die heel erg rechtsbreinig zijn, zijn mensen die alleen maar hun creativiteit hebben, zijn helemaal emotioneel en dan gaan ze helemaal huilen. En dan mensen die linkerbreinig zijn, hebben allemaal logica. We moeten allemaal van grafieken zien. Daarom, in de westerse wereld,
Linksbreiners zijn er heel veel. Dan kan je een grafiek op televisie zetten en dan geloven ze die shit. Want uiteindelijk begrijp ik ook niet waarom ze het ook geloven. Want het is een geloof. Want ze hebben die zelf geen onderzoek gedaan. Ze moeten wel een beetje een grafiekje zien en dan geloven ze het wel. En aan de andere kant van de wereld, wat ik dan noemde, de slavenkant van de wereld, zijn zeg maar het zuiden, waar Zuid-Amerika en het Caribisch gebied, die mensen die heel gelovig zijn in religies en zo, die zijn rechterbreiners. Daarom zie je ook dat ze heel erg getalenteerd zijn met dansen, met muziek. En ze zijn allemaal creatief, allemaal rechterbrein. Ja? Dus, en daarom gaat het ook zo goed samen. Daarom gaat het zo goed samen. Want de westerse wereld, die zeggen van, ik ben de meester. We gaan hierover praten zo direct, ook een klein beetje meer. Die zeggen, ik ben de meester. En de rechterbreiners, die zijn zeg maar de mensen in Zuid-Amerika, Caribisch gebied, die zeggen, ja, ik wil heel graag slaaf zijn. Ja? Want het heeft te maken daarmee. Mensen, rechterbreiners zijn dan meestal, die hebben een slaafmentaliteit. Je moet voor me zorgen, dat is de moeder. De mensen die de moeder, quote-unquote, vereren. Iemand anders moet voor me zorgen. Dat is dan iemand die de moeder zoekt. Dat zijn de rechterbreiners. De moeder is de zorgende energie, de zorgende concept. Oké? De vader is de beschermende concept. Degene die komt en die is met autoriteit en die komt met structuur brengen. Klinkt dit, mensen? Ik wil dat je dit begrijpt. Klinkt dit? Dit is de westerse wereld. We zijn autoriteit. We komen orde, zo quote-unquote, orde brengen. We zijn de vader, we gaan je beschermen. Maak je niet druk. We beschermen je als een vader zijn gezin beschermt. Snap je dat? Terwijl dit zijn concepten die intern moeten zijn. Jij moet een vaderkwaliteit hebben en een moederkwaliteit hebben. Dat brengt de kind, wat noemen we dan quote-unquote, de Jezus-figuur. Ja? Niet een Jezus, externe Jezus, en Jezus in jou. En daar gaat het tarot over deze kwaliteiten. En dan gaat hij ook over de traject, zeg maar de staten, de stadia van gevoelens, de stadia van gedachten en de stadia van acties. Daar gaan we het ook over hebben vandaag. Dus de zwaarde heeft te maken met de stadia van je gedachten. Dus de onderwerpen die we gaan doen vandaag natuurlijk is zwaarde, dat is de lucht. Ja. En ik ga ook meteen verder met mijn preek. Want dit is belangrijk voor het uitleggen van de zwaarde in het algemeen. Want de zwaarde gaat over gedachten, gaat over communicatie, gaat over conflicten, gaat over mentale. Het gaat in het bijzonder over gedachten. Oké? Dus als we praten over zwaarde, en gaan we eigenlijk over intellect zelfs. Ja? En intellect heeft te maken met kennis en het verwerken van die kennis. Daar gaat intellect over. Oké? Maar de meeste mensen, maakt niet uit welke gedachten je hebt. Want dat is zwaard over. De gedachte over de informatie die je hebt. Over de perceptie die je hebt. De gedachte over de gevoelens die je hebt. De gedachte over de acties die je doet. Oké? Wanneer je praat over gedachten, heel veel mensen hebben op dit moment, een satanische gedachte. En een satanische gedachte is een negatieve gedachte. En als we kijken naar het woord bijvoorbeeld demon, ja, kan je dit interpreteren als omgekeerde emoties, of omgekeerde of negatieve emoties, of negatieve onbewuste. De mon van de demon, kan je zeggen van dat is alchemisch, klinkt dat ook als maan. En een maan is je onderbewuste. Dus de onderbewuste is de automatisch geprogrammeerde gedachten. Oké? Daar reageer je automatisch op. Goed opletten, want dit zijn belangrijke dingen die je moet weten. En als je D kan je gebruiken als een soort van tegenstelling. Demon dus, bedoel ik daarmee een tegenovergestelde gedachte, of tegenovergestelde gevoelens, tegenovergestelde. Dus, maar tegenovergestelde van wat? Tegenovergestelde van orde. Tegenovergestelde van wat ik noem dan de natuurwetten. Oké? Dus zoals ik eerder in mijn podcast zei, satanisme. Dus als je mijn podcast Het Occulte Onthuld kijkt en vooral satanisme, de donkere occultisme podcast kijkt,
Daar heb ik het over, dat satanisme een gedachtegang is. Ik heb zelfs in Pika Pika Talkshow, maar dit was in de Papiamentos, voor de Papiamentstalige mensen die Pika Pika volgen, heb ik het gedaan in Papiament. Maar ik heb voor de Nederlanders, voor de mensen die geen Papiaments kunnen spreken, heb ik ook een aparte podcast, kost 3 uur van je tijd. Maar daar bespreek ik de hele concept van satanisme en ik bespreek symbolieken en ik bespreek de hele shebang. Dus, en ook wat het doel is, ze willen dat mensen dit satanische gedachtegang hebben. Dus gedachtegangen tegen natuurwetten, gedachtegangen tegen de natuurlijke en kosmische orde. Dat is satanisme. Het heeft niks te maken met een christelijke figuur, met een mannetje met een vorkje, met een staartje. Niks van die dingen. Ja? Dus het is gewoon de verkeerde gedachte. Dus waarom zijn wij in chaos? We zijn in chaos omdat onze gedachten verkeerd zijn. Want een verkeerde gedachte baart een verkeerde acties, baart een verkeerde toekomst. Het is allemaal niet zo moeilijk. Dus omdat gedachten dingen zijn. En jongens en meisjes, dames en heren, jouw gedachten moeten in harmonie zijn met wat de Egyptenaren noemden Ma'at. Ma'at is natuurwetten en Ma'at is de natuurlijke kosmische orde. Oké? Dat is wat er moet gebeuren met iedereen zijn gedachten. En hoe weet ik dat collectief onze gedachten verkeerd zijn? Dat is heel makkelijk. We hebben oorlogen, we hebben nog steeds instituten die ons tot slaaf houden. Dat betekent dat we nog niet hebben begrepen dat die dingen gewoon niet goed zijn voor de mensheid. Dat betekent dat we nog niet hebben begrepen dat de religie niet goed is voor de mensheid. Dat de regering niet goed is voor de mensheid. Dat deze dingen zijn slavensysteem. Daarom weet ik het. Het is geen rocket science. Ja? Het is gewoon iets dat je moet hebben wanneer je genoeg onderzoek hier hebt gedaan. Dan is er geen andere manier om conclusie te trekken dat deze dingen moeten weg, zodat de mensheid op een gezonde manier kan ontwikkelen. Dat is het. Zolang er iemand anders is die jou als poppetje moet controleren, ja, omdat je niet genoeg kan denken, dan weten we dat het allemaal verkeerd is. Ja? Dus de oude Egyptenaren trouwens, die maakten dus geen onderscheid tussen hemel en aarde. Wat ze bedoelen ook met hemel is gedachte. En aarde is acties. Dat betekent gedachten zijn acties. Volgens de Egyptenaren. Ja? Dus, en hier ben ik 100% mee eens. Ja? Hier ligt dus ook de geheim der geheimen. En daarom kunnen de meeste psychologen ook niet achter deze dingen compleet dit allemaal uitleggen. Want ze begrijpen deze concepten niet. Omdat deze concepten uit het occulte komen. En ze willen alles wat ze niet kunnen zien, allemaal aan de kant gooien. Nou, heel veel succes, zou ik zeggen. Ja, heel veel plezier met je verwarring en met je idiote formules die ze dan eruit komen. Omdat ze dan natuurlijk de natuurwet helemaal eruit willen poetsen. Maar dat geeft ook aan dat je gedachte heel belangrijk is. Dus je moet dan eigenlijk je gedachten bewaken. Wees dus niet haastig met conclusies trekken. Stel je open voor gedisciplineerd en gestructureerd leren. Dat zou ik iedereen aanraden. En richt je gedachten continu aan Ma'at. Zoek de kosmische orde aan. Ja? Dus het bewustzijn. Nu gaan we starten met onze kaarten ook trouwens. Het bewustzijn uit zich op 3 manieren. En dit heb ik ook eerder, helemaal in het begin van mijn podcast, audio-podcast, heb ik dit uitgelegd. Daarom heb ik het nooit meer uitgelegd. Als je hier voor het eerst bent, dan heb je geluk. Dus omarm dit. Want ik zeg altijd, ga gewoon vanaf van mijn eerste podcast chronologisch volgen. Volg al mijn podcasts en volg al mijn video's. En dan krijg je een holistisch kijk op dingen. Ja? En je moet gelukkig heb ik alles voor jou samengevat. Dan kan je alleen maar de stukjes die je zegt van ik wil meer diepte ingaan. Die kan je kiezen en dan de diepte ingaan. Tenminste heb je een plek, een hub voor waar je alles kan vinden. Ja? Maar bewustzijn uit zich op 3 manieren. Nummer 1, gedachten. Nummer 2, emoties. En nummer 3, acties.
Dit zijn de 3 niveaus, of wat we ook noemen de 3 werelden in Kabbalah. De laatste wereld van Kabbalah heet de Malkut, ja, of Isaïa, als ik me niet vergis. Dat is dan de laatste wereld, dus de wereld van materiaal. Die gaan we volgende week erover hebben. Dat is dan de Pentakels. Dus nu is de tijd om over gedachten te praten. Ja. En we hebben vorige week hebben we emoties besproken. En de week daarvoor hebben we acties besproken. Ja, dus ik ben nu omgekeerd aan het gaan. Dus ik ben nu naar omhoog aan het gaan in plaats van naar beneden aan het gaan. Want ik ben begonnen met actie, emotie en dan vervolgens nu gedachten. Ja, ik heb Pentakels als laatst gezien, want Pentakels heeft te maken met de buitenwereld. Eigenlijk heeft het te maken met de bronnen die je hebt. Je kan financiën noemen, het hoeft niet. Financiën is een aspect, is een tool. Ja. Maar als de financiën weggaan, dan kan je al het andere voor in plaats zetten. Het heeft te maken met de buitenwereld. Het heeft te maken met, ze hebben natuurlijk in de laatste kaarten die ontwikkeld zijn, je ziet het heel duidelijk dat ze dan geld gebruiken, geldmunten gebruiken, pentakels. Ja, of ze noemen het ook coins, ja, munten. Ja, dat heeft te maken met geld, maar het heeft niet te maken met geld. Het heeft te maken met bronnen, resources, dingen die je nodig hebt, ja, om je gedachten, om je acties, om je gedachten, emotie en acties te ontwikkelen. En geld is één van de dingen. Het is niet de ultieme. Dat is dan het verschil. Dus als ik een tarotkaart zou moeten maken, dan zou ik niet eens geld gebruiken. Dan zou ik iets anders hebben gedaan. En net zoals ik het vorige week en de week daarop ook heb gezegd met de page. Wat ze dan ook in het Nederlands schildknaap noemen. Oké? Zodat we direct induiken. Dus we hebben besproken, oh ja, dit is een verschil in rol. Het is actie en innerlijke eigenschap. Dit geldt voor alle kaarten van de kleine arcanen trouwens. Je hebt de as tot met 10. Dat geeft aan de staat waar je bent. Of waar je gaat. Dus als je in de as bent, dan weet je, dit is waar ik nu ben. En de tweede stap is de nummer 2. De kaart nummer 2 dan. Als jij natuurlijk in staven bent, dan hebben we het over acties. Dus as van actie. Of een as in actie, of 2 in actie. Als je het over bekers, dan hebben we over emoties. Dan heb je dan as in emotie, of 2 in emotie. Nu hebben we over gedachten zwaarden. Dan betekent as in zwaarden, 2 in zwaarden. Dus 2 in gedachten. Dus 1 in gedachten, 2 in gedachten. Wat het betekent. We gaan het allemaal één voor één voor je uitpuzzelen, uitpluizen. Dan kan je zelf je eigen maken, zeg maar. Maar dit as tot 10 heeft te maken met stadia. En de hofkaart heeft te maken met kwaliteiten. Nou, de 4 hofkaarten, heb ik al gezegd, dat zijn de 4 archetypen. Oké? De page is natuurlijk de dochter. De ridder is de actie, dit is de zoon. De koningin is de moeder, no-brainer daar. En de vader is dan de koning. Oké? Dat zijn de 4 hoofdkaarten, de 4, wat ik dan noem, zelf de meta-archetypen. En in de grote arcana, je hebt dan de archetypen helemaal uitgelegd, uitgepuzzeld. Na de pentakels, dus over 2 weken, ik ga die twee grote en kleine arcana bij elkaar brengen, nog mooier, zodat je het nog beter kan zien. Want je kan in principe de 4 werelden, dus wat ik dan noem dan de staven, de bekers, de zwaarden en de pentakels, dat zijn de 4 werelden. Oké? Die kunnen we gebruiken van as tot 10, kunnen we gebruiken om de stadia te bepalen. En dan kunnen we dan de hofkaarten of en, dus allebei, de grote arcanen gebruiken voor de kwaliteiten die je moet hebben per stadia. Of per waar je bent, per event. Oké? Dus dat betekent welke kwaliteiten je moet hebben in dat moment, op dat moment. Oké? Of welke kwaliteiten je moet hebben om iets te gaan doen. Want de stadia heeft te maken met acties natuurlijk. De plek waar je bent, de gebeurtenis. Daar heeft dit te maken. Dus als je dat begrijpt, dan heb je...
Voor de waarzeggerijers daaruit, dit is belangrijk om te begrijpen, maar je begrijpt ook wel dat die stadia niks te maken met waarzeggerij heeft. Heeft te maken met natuurwetten. Want als je van als je op de hier bent, dan is de volgende stap daar. Dat is er zelfs volgens wet. Ja? Dus waarom is het belangrijk? Voor hetgene wat ik net heb uitgelegd. Ja? Daarom is het belangrijk om te weten. Want de ene geeft de gebeurtenis aan en de andere geeft de kwaliteit aan die je moet hebben. Ik hoop dat duidelijk is. Oké? Dus dit is de as van de zwaarden. Oké? En de as van de zwaarden vertegenwoordigt, we gaan beginnen nu natuurlijk. De as van de zwaarden vertegenwoordigt de helderheid van gedachten, van geest. En intellectuele doorbraak. Ja? En de kracht van waarheid. Dat heeft het ermee te maken, de kracht van waarheid. De symboliek, die zie daar zeg maar de hand. En nogmaals, elke kind kan het zien. De hand uit de wolken betekent gewoon de hand van God. Ja, de hand van de zwarte, symbool van macht en goddelijke inspiratie. Dus dat betekent de universum zelf, die heeft jou bepaalde gedachten gegeven. Dit is de start daarvan. Het zwaard is het instrument van waarheid en helderheid. Ja? En dan praat je over de kronen en de palmtakken aan de zwaard, die je daar ziet. Dat de kroon symboliseert overwinning. Ja? Het is overwinning als je de waarheid aanneemt. Ja? En de kransen daarboven, die zijn dan of wat we dan noemen een laurier. Die staan voor zegevieren. Oké? En de bergen daarachter zijn altijd uitdagingen. Ja? Je moet de bergtop opgaan. Het zijn uitdagingen. Ja, dat geef ik ook heel vaak aan als voorbeeld. Dat je dan de bergtop op moet gaan. Dat betekent dat je de uitdaging aan moet gaan. Ja? Deze kaart eigenlijk duidt één ding aan. Er is niet zoiets als mijn waarheid en de buurman zijn waarheid en jullie waarheden. Dit bestaat gewoon niet. Dit is een constructie van de mensheid. De mensheid hebben die bullshit bedacht. Zodat jij nog meer in de waarheid gaat. Of wordt gebracht. Ja? Er is niet zoiets als mijn waarheid, jouw waarheid. Waarheid is objectief, mensen. Oké? Waarheid zijn feiten. Hooguit kan je zeggen, bepaalde perceptie. Hooguit. Ja? Perceptie. Opinie zijn ook geen waarheden. Ja? Het heeft niks te... Opinie is, ik vind van en nee. Wat zijn de feiten? Ja? Het moet ook objectief zijn. Want anders, de ene persoon die denkt dat vermoorden... Mijn waarheid is dat het goed is. Mijn waarheid zegt dat vermoorden goed is. Ja? Dit zijn allemaal satanische gedachtegangen. Ja? Ik hoop dat jullie hier iets leren daarvan. Want ik heb dit vaker ook uitgelegd in mijn andere podcast. Maar als jij mijn andere materiaal niet kent, dan heb je geluk weer. Ja? Je moet open zijn voor nieuwe gedachten ook trouwens. Ja? Luister. Als jij mijn waarheid, jouw waarheid hierin gelooft, want dat moet je erin geloven, dan noemen we dat woord noemen we het solipsisme. Okay? Als je dat woord niet kent, dat zegt ook heel veel. Ja? Dus je begrijpt niet, als je dit woord niet kent, dan begrijp je. De satanisten willen dat je solipsistisch bent. Dat jij denkt dat jij de creator bent van waarheid. Dat is wat ze willen. Dat is dan hun hoogste doel. Want als ze jou daar krijgen, dan kunnen ze je alles ze kunnen je alles vertellen. En dan kan je wel zeggen van ja, ik ben slim genoeg om je niet in hun val te vallen. Wel, je bent er al in. Je bent erin gevallen. Als jij politiek omarmt, religie omarmt, geld omarmt. Als je in deze dingen gelooft. En dat je dan. En als je nog steeds niks hebt gedaan om de conditie te veranderen, hebben ze je ook gepakt. Dus je bent er al erin. Dus dat is het hem juist. Ze willen dat jij gelooft dat jij zo slim bent dat ze je niet kunnen foppen. Maar ze hebben je al gefopt. Ja? Het is allemaal niet zo moeilijk hoor.
Dus dit gaat het over. Dit gaat het getal, de as. De as van zwaar. Het getal 1 staat voor unieke helderheid ook. Het wijst op eerste vorm van inzicht. Heel vaak krijg je ook een hele goede gedachte van de creator. Oh, laten we dat eventjes achtervolgen. Kijken waar ik naartoe ga. De kwaliteit die je moet ontwikkelen hieraan is eerlijkheid en waarheid. Ja? Je moet begrijpen wat waarheid is. Ja? Die kwaliteit moet je echt gaan ontwikkelen nu. Iedereen moet dat gewoon. Dit zijn ook kleuterklassen. Deze lessen zijn voor kleuterschoolmensen. Sorry dat ik het moet zeggen. Het is niet dat ik dan. Maar dit zijn dingen die mensen automatisch moeten begrijpen. Ja? En ik moet gewoon naar buiten kunnen lopen en niet horen van ja, mijn waarheid en jouw waarheid, bullshit. Ja? En mensen die dan objectief begrijpen hoe het werkt. En ook kunnen zeggen van, weet je, we zijn vrij, we zijn volwassen mensen, of tenminste, we moeten dan naar volwassenheid gaan groeien. En we moeten zeg maar controle hebben over onze gedachten, onze emoties en onze acties. En we begrijpen wat natuurwetten zijn. En we begrijpen wat een recht is. En niet dat rechten geen dingen zijn. Dat rechten gedrag zijn. Op basis van onze gedachten. Wat mag je wel doen en wat mag je niet doen. Dat zijn rechten. Maar nee, we denken al rechten zijn om eten. Onze rechten is om te eten, om kleren te hebben. Nee, dat zijn niet onze rechten. Ja? Ik begrijp wel dat je dan denkt dat je rechten zijn, maar in principe rechten zijn acties. Zoals de satanistische gedachtepersoon. Als je niet in die ene profeet gelooft, moet je dus ik vermoord je tot de heden behoort. Ja. Wat er gebeurt is dat we doen zelfs een cult. Hè? Een cult zijn mensen die, dat is ook een religie. Religie zijn heel vaak culten. Maar je hebt passieve culten en heel erg actieve culten. Je kan zelfs zeggen, in de islamitische sfeer heb je meer van dit soort culten. Maar ik zou zeggen, de christelijke culten die manifesteren meer in een laten we het even zo zeggen, in een regeringsvorm. De culten zijn mensen die zeggen van, wij geloven hierin, maar als jij niet ons geloof deelt, dan gaan we jou bombarderen, of dan gaan we jou vermoorden, of weet ik veel allemaal. Dat is heel satanisch ook. Ja? Nogmaals, satanisme heeft niks te maken met het vereren van een poppetje. Van een mannetje met een vorkje en een staart. Dat heeft er helemaal niks mee te maken. Dus in ieder geval, dit duidt aan dat we waarheid en eerlijkheid moeten gaan omarmen. Ja, heel vaak zijn we ook niet eerlijk met onszelf. Laten we daarin starten. Ja, we zitten onszelf continu te liegen. Laatst had ik ook een gesprek met iemand. Die zegt van, wat denk je over als iemand iets van jou steelt? Heeft je nou na duizenden jaren nog steeds recht op? Ja, ik denk, en het is satanisch dus, hè. Ja, ik denk dat hij dan eigenlijk moet vergeten en gewoon doorgaan. Oh ja? Dus dat betekent, je hebt mijn televisie gestolen 1000 jaar geleden. En omdat ik het 1000 jaar geleden heb gedaan, moeten we gewoon vergeten. Moeten we het gewoon vergeten. Dat alsof niks aan de hand is. Dit is hoe... Nee, zo werkt het niet. Dat is ook niet het begin van genezing. Het begin van genezing is, je gaat... Degene die dan, zeg maar, het heeft gedaan, die gaat zeggen van, sorry, ik heb het gedaan. Ik doe het niet meer. Oké? En ik ga vanaf vandaag mijn acties aanpassen. Dat is de bullshit. Wij gaan onze acties nooit aanpassen. Dat is het dan juist. Ja, er komt een of andere fucking burgemeester op televisie. Oh, sorry voor slavernij. En dan vervolgens, de regering gaat gewoon fucking door. What the fuck denk je nou? Dat het allemaal goed is of zo? Dat is een sorry. Dat is toch geen sorry? Ik heb het geprobeerd vandaag. Het is me niet gelukt. Want dit is het probleem wat we hebben. We zeggen sorry, maar het is geen sorry, want je gedrag is niet aangepast. Oh, sorry. En dan vervolgens ga je door met stelen. What the fuck? En dan vraag je jezelf af, oh, waarom
zijn wij in de pinari die we zitten. Want daarom zitten we in de pinari die we zitten. Omdat wij niet onze gedrag kunnen aanpassen, lul. Als we over slavernij hebben, word ik hartstikke pissig, man. Mensen begrijpen niet wat slavernij is. Dat is het probleem. Je zit in je fucking bubbel. En omdat je gedachtegang gewoon een pot is, een zooitje is, daarom kan je niet, zeg maar, normaal denken. Maar je denkt dat we deze dingen nodig hebben, zodat anders kunnen we niks doen. Nou, Jenny, inderdaad. Dat is het punt, man. We kunnen niet nadenken omdat onze gedachten gewoon corrupt zijn. Slavernij heeft te maken met rechten, mensen. Rechten. Je hebt geen recht om mensen te dwingen. Je hebt geen recht om te stelen van iemand anders. Je hebt geen recht om iemand te gaan vermoorden. Je hebt geen recht voor die dingen. Dit is de manier hoe je je gedachten, waar de zwaarder over gaat, moet gaan aanpassen. In harmonie met de natuurwetten, met de kosmische orde. Waarom heb je geen recht op, Glenn? Oh, waarom heb je geen recht op, Glenn? Waarom heb je geen recht om de anderen te vermoorden? Omdat het is niet jouw leven. Jij hebt het niet gemaakt. Zelfs je kind heb je niet eens recht om die kinderen te dwingen. Groeten aan Ivanisha inderdaad en John. Je hebt gewoon geen recht, mensen. Rechten hebben te maken met acties. Niks anders. Niks anders. Je hebt hier de twee van zwaarden. De twee van zwaarden heeft te maken met conflicten. Van tegenstelde gedachten. Je ziet ook die zwaard daar als een kruis. Ja. En dan zie je ook daar die lint. Maar als je mij vraagt. Dit is de staat van de mensheid nu. Collectief. Met onze gedachten. En het hoeft allemaal niet hoor. Als jij dan de waarheid omarmt. Dat wat ze hebben gedaan is gewoon stelen. Als je de waarheid omarmt, dan heb je geen probleem om al deze dingen te begrijpen. Als jij nog steeds zeg maar in een soort bubbel wil blijven leven, dan heb je heel veel problemen. Alles is een conflict. Alles kan je niet begrijpen. Ik begrijp het allemaal niet. Het is allemaal zo complex en moeilijk, Glenn. Het is duizenden jaren geleden gebeurd. Daarom zitten we in die problemen. Ja? Omdat je de waarheid niet omarmt en je gedrag aanpast. Want dat is nou juist. Al deze, zeg maar, goed praten, kunnen we heel goed met onszelf. Kijk, als je met jezelf doet, dan vind ik niet erg. Maar het punt is, je spreidt die bullshit, die virus daarbuiten. Ja, daarom zitten we natuurlijk hier waar we zitten. En ik heb dit van mijn voorouders, 2, 3 generaties verder, heb ik dit geërfd. En ik moet dit achterlaten zogenaamd voor mijn kinderen. Denk je, als je echte liefde hebt, dan ga je dit verhaal niet achterlaten voor je kinderen. Als je echte liefde hebt, dan laat je dit bullshit niet voor je kinderen achter, man. Dan ga je aan werken. Ja, de vrouw Justitia heeft ook een blind. Dat is een goede punt, Eva. Deze instituten, en waar ik over heb, is de kerk, de regering en de geldsystemen, is een slechte kopie van de natuurwetten. Slechte kopie. Dus als je in deze bullshit gelooft, want het is een geloofssysteem, en allemaal zijn geloofssystemen. Je moet in geld geloven, daarom ga je voor werken. Je moet in religie, in die goden geloven, en je moet in de regering geloven. Het zijn allemaal geloofssystemen. Allemaal geloofssystemen. Dus zelfs de mensen die denken van ja, ik ben een logical denker en ik zoek praktische oplossing en ik geloof niet in religie, want ik ben een politieke persoon. Gefopt. Je hebt in de val gevallen alsof niks aan de hand is, lul. Alsof er niks aan de hand is. Ja, ik ga naar politiek, is ook een geloof. Je moet ook in geloven. Jij bent niks aan het doen, dat weet ik zeker. Je moet alleen maar stemmen en geld geven aan een of andere instanties die de problemen moeten gaan oplossen. Jij bent degene die het probleem moet oplossen. Dat is het hem juist. Deze instanties zijn gemaakt zodat jij je verantwoordelijkheid gewoon kan schuiven. Schuiven ergens anders. In de oude Egypte cultuur kennen ze geen duivelfiguur, Satan-figuur. Wel, ze hebben, het woord Satan komt van Set. Van Satan, Set betekent administrator zelfs.
En Set is eigenlijk je kan het zeggen, degene die de nacht heerst. En daaruit is de christelijke Satan, zeg maar, gekomen, is ontstaan. En het heeft te maken ook met, hoe heet die planeet ook alweer? Saturnus. Daarom heet het ook Saturnus. En het heeft te maken met zaterdag. Ja, op Shabbat. Ja, voor de christenen die dit programma kijken, je Shabbat, die ze dan zeg maar zogenaamd Yahweh vereren, nou, dat is Satan. Alsjeblieft. Stop met lullen niet. Ja? Dus dit kaart wil dat jij de kwaliteit van besluitvaardigheid en zelfinzicht ontwikkelt. Ja? Dus het heeft te maken, de vrouw geblinddoekt, de vrouw staat voor onwil en onvermogen om de realiteit onder de ogen te zien. Ja, we zijn blind. Ja, de gekruiste zwaarden symboliseert het dilemma. En de zee en de maan is altijd verwijst naar emotie en het onbewuste. Ja, dus zeg maar de verborgen emoties. Heel vaak kunnen we de waarheid niet onder de ogen zien omdat we trauma hebben. Daar praat dit over. Omdat we trauma hebben, dingen zijn gebeurd in het verleden en je kan ze niet verwerken. Wel, je moet al je demonen, wat dat ik dan demonen noem, moet je onder het ogen zien. Dan kan je zo direct laten zien ook die kaart ervoor. Ja? Dit is deze. De 3 van zwaarden symboliseert verlies en hart. Het wijst op mentale en gedachten die verband houden met pijnlijke ervaringen en teleurstelling. Dit is dan zeg maar de 3 van zwaarden. Het verwijst naar de pijnlijke momenten die je dan daaraan terugdenkt. Ja, dan zie je dat het hart die doorboord wordt door 3 zwaarden. Doorboorde hart staat voor diepe emotionele pijn of teleurstelling. En dan heb je de donkere wolken, is verdriet. Een innerlijke onrust in je gedachten. Dus wanneer je dan onrust hebt in je gedachten. En dan getal 3 staat voor het loslaten, expressie en loslaten. Dus groei eigenlijk. Getal 3 in het algemeen. Maar hier gaat het onder ogen zien en uiten van pijnlijke gevoelens. Dus je moet het uiten. Je moet. En niet als een mietje zitten huilen ook, hè. De hele dag. Punt is dat je gedachten, introspectie, je moet erin gaan. Dus dat is nummer 4. Dus dat is, nadat je dan zeg maar dat hebt geconstateerd, daarom zeg ik tegen je, dit zijn de stappen die je doorloopt. Oké? Het zijn stappen die je doorloopt. Op het moment dat je de waarheid hebt, hebben heel veel mensen problemen om de waarheid onder de ogen te zien. En de reden daarvan is omdat ze dan gewoon teleurgesteld zijn of verdriet hebben. Ja? Of hunzelf ankert in een geloof. Want oh wee, als ik jouw geloofssysteem kapot maak. Waarin ga je niet geloven? Nou wel, niks. Je moet gewoon gaan studeren. Je moet kennis tot je hebben. Je moet niks geloven, je moet weten. Ja? Alleen maar slimme mensen mogen geloven. En morele mensen. Al het andere mensen die aan de aarde zitten, die 95% tot 99% van de mensheid die hier rondloopt op aarde, mag niet geloven. Ze moeten weten. Ja, die 1% die moreel is, die rondloopt, die mag geloven, want die zijn bezig kennis aan het onderzoeken. Ja, iedereen, al het andere 99% die rondloopt op deze fucking aarde, mag niet geloven. Je moet gewoon weten. En om te weten moet je kennis gaan zoeken en dan begin maar fucking te lezen en begin kennis tot je te nemen. Dat moet mensen doen. Ja, en nu heb je concrete, stabiele dingen om te gaan doen nu. Dat is wat het is. Maar we hebben geen tijd daarvoor natuurlijk, omdat we met ons slavenleven bezig zijn. Dus je moet je leven aanpassen en stoppen met slaven te zijn en begin je hersenen te ontwikkelen. Lees boeken. Ik heb heel veel boeken en documenten toegevoegd aan al mijn uitzendingen. Allemaal zitten vol. Vol. Ik heb intern, als jij mij de e-mail geeft, ga ik met jou 1 terabyte aan boeken geven. 1 terabyte aan boeken, documentaties, alle soorten monografieën van alle soorten orders, boeken, alles. Stuur mij op info@thegreatwordexperience.com en je vraagt mij voor de ARC, mijn archief. En dan stuur ik die link naar je toe en dan kan je erin gaan. Dan kan je gewoon jezelf gaan zuigen aan info. Ja, alle soorten dingen die ik hier bespreek, zit op die harde schijf. 1 terabyte. Minimaal. En dat is de ene die online is. Want ik heb ook nog meer die offline is.
Dus deze kaart herinnert ons dat we onze kwaliteit van acceptatie en veerkracht moeten gaan ontwikkelen. Daar gaat het om. En de vierde kaart gaat over geduld en zelfzorg. Dus de 4 van zwaarden staat voor rust. Dus op het moment dat je de waarheid hebt begrepen, of tenminste onder het oog hebt gekregen, het is naar jou gegooid, dan begint een conflict intern in je gedachten. Conflict nummer 2. Nummer 3 gaat je pijn doen. Want je gaat zien, oh, ze hebben mij letterlijk genaaid in mijn leven. Ja, ze hebben je genaaid. Dat doet pijn. Dat heb ik ook doorheen moeten gaan. Dan komt er een moment van rust. Want je hebt tenminste de waarheid. Tenminste heb je dat. Heel veel mensen hebben dat niet eens. Ze kijken niet eens als ik zie, oh, die gast die schreeuwt te veel. Ik ga stoppen, klik. Ja, idioten. Zo zijn mensen. Ze kijken naar mijn presentatiestijl in plaats van luisteren naar de informatie die ik aan het geven ben. Ja, presentatiestijl heeft niks mee te maken. Ik mag boos zijn. Natuurlijk mag je boos zijn. Hoezo mag je niet boos zijn? Er zijn die gedachtegangen die in de westerse wereld ook continu rondslingeren. Jo, je mag niet boos zijn. Ja, daarom zitten ze jou te naaien daar. Zitten ze belasting van je te trekken en dan ben je gewoon een fucking melkkoe, lul. Ze zitten gewoon, je zit te werken als een slaaf en dan zitten ze wel te melken zo. Melken. En het wordt alleen maar meer en meer. Dat noemen we stelen, by the way. En je mag niet boos zijn, Glenn, je mag niet boos zijn. Maar ze blijven maar stelen. Jongens, het is geen stelen, Glenn, het is geen stelen. Alsjeblieft, man. Het is het probleem. Je kan niet eens onderscheid maken tussen wat waar is en wat verkeerd is. Dat is het probleem. Want ik maak het. Ik maak wat waar is en ik maak wat, ja, solipsisme. Satanisch dus. Nou, dan ben ik maar een satanist. Ja. En doordat je satanist bent, verdien je ook wat je hebt. En dan doordat je een satanist bent, word je op een gegeven moment uitgeroeid. Want dat is waar we naartoe gaan als wij, zeg maar, onze gedachten niet veranderen. Je wordt uitgeroeid. Ze zijn al begonnen met een uitroeiprogramma, hoor. Gewoon een prikje. Wat de fuck denk je dat dat is dan? Ja? En jij gelooft het allemaal. Idioten. Ja, Glenn, ze hebben een grafiekje op televisie laten zien, hoor. Zo ben je. Mongool. Anyway, man. Nummer 5. Dan komt het weer een moment. En dit zijn de mensen die egoïstisch zijn. Ze hebben de waarheid onder het oog gekregen en houden ze voor zichzelf. Dat is nummer 5. Het vertegenwoordigt conflict, verlies en zelfzuchtig. Ja, overwinning. Dus zij hebben een overwinning bereikt, maar ze houden het voor zichzelf. Het getal 5 in de zwaarden verwijst dat dit op strijd en het loslaten van egocentrische gedachten. Ja, als we de symboliek bekijken, dan zie je daar zeg maar een figuur met de zwaarden. Ja, er staat voor iemand die zichzelf op de eerste plaats zet, mogelijk ten koste van anderen. Je ziet andere mensen daar met een rug eromheen. Dus je hebt de kennis tot je genomen, je weet wat het is. Oh ja, ik hou die informatie voor mezelf. Heel veel van die occultisten bestaan ook. Ja, dit kaart is voor jou. Ja, ik hou voor mezelf. Ik ga niks doen. Niks doen om de conditie van de mensheid te veranderen. Niks. Ja, de mensen moeten automatisch wakker worden. Wel, dan ga je lang wachten. De geknaakte figuren op de achtergrond, deze figuren symboliseren verlies, falen of negatieve effecten van egoïsme. Heel egoïstisch zijn we. En de bewolkte lucht is de spanning en negativiteit in deze kaart. Dus eigenlijk in deze gedachtegang. Ja. Het is een staat van mentale egoïsme, mensen, deze kaart. We moeten stoppen met egoïstisch te zijn. We moeten als één geheel, als een ras, één zijn. We moeten niet de idiote, wat ze in het Engels noemen, narratives. De idiote verhalen die je hoort op de media, ons laten meeslepen in deze verschil maken. Ja, racistische verschillen of
en laten ons het. Ik weet het niet, man. Ik weet niet hoe. Mensen, de tijd is aangebroken dat we moeten gaan veranderen. Echt serieus. Want anders gaat het binnen de kortste tijd is afgelopen. Onze technologie gaat zo snel, het gaat echt exponentieel. En we hebben nu artificial intelligence trouwens. En ik ben een IT-persoon. Die dingen, die werken op basis van de bewustzijn van de mensen. Dus als de bewustzijn van de mensen is corrupt en mensen denken dat ze recht hebben om anderen te vermoorden, wat de fuck denk je dat de AI gaat doen? De AI gaat mensen op een gegeven moment ook vermoorden. Oké? Tot die conclusie gaat die komen. Oké? En alle films die je daar ziet van Terminators en iRobots en al die dingen verwijzen daarnaar. Het is een onbewuste programmering die ze dan aan het broadcasten zijn. En deze satanisten die doen het bewust. Weet je waarom? Omdat ze dan in hun gedachten, als ze jou informeren daarover en ze het doen met jou, dat je het mee eens gaat. Ja, dus als jij de pijp uit wil gaan, zou ik zeggen, blijf maar gewoon niks doen en blijf egoïstisch. Ja, en deze kaart herinnert ons dat we dan onze integriteit en bescheidenheid moeten gaan ontwikkelen. Ja, we moeten integer zijn, integere mensen. Ja. Er is een moment om te praten, een moment om mond dicht te houden. Dit is het moment om te praten, eigenlijk. De 6 van zwaarden symboliseert overgang, herstel en het verlaten van moeilijke situaties. Dus hier verlaat je zeg maar je oude zijn. Je bent je gedachten, de oude gedachten, die ben je een beetje aan het achterlaten. Je bent jezelf aan het transformeren. Omdat je de waarheid nu eindelijk een klein beetje bent aan het accepteren. Met al deze uitzendingen die ik doe, ik ben al vanaf 2019 bezig. Ja, nu pas gaan mensen een beetje, zo'n klein beetje, inzien dat de instituten die we zogenaamd vereren, die we nodig hebben, nu gaan ze een klein beetje inzien, want misschien heeft Glenn een klein beetje, 0,0001% misschien gelijk. Ik heb 1.000.000% gelijk. Maar nu pas begint een beetje de kwartje te vallen. En het is niet eens een kwartje. Het is een 0,0000000000001 cent. Begint te vallen. For fuck's sake. Nu pas. En dan zitten we al in een hele fragiele momenten, mensen. Maar hoe kunnen we nou zeg maar die mensen die uit hun fucking positie halen? Je hebt ze veel te veel macht gegeven al. Nu moet je gaan vechten, ja. Helaas. Het is of vechten of doodgaan. Eén van de twee. Wat denk je? Dat jij dan zeg maar die mensen zomaar uit een positie gaat weghalen? Dat jij hun hebt gegeven? De eerste uitdaging is de mensen bij elkaar krijgen. Dus ze zitten allemaal te denken dat wij zogenaamd de creator zijn van onze eigen waarheden. Ja? Zijn mensen die dan zitten huilen. Ja, ik heb noem je dat, een rechtszaak tegen de regering en niemand volgt me. Nee, want het heeft geen zin. Je moet niet de regering gaan zitten voor de rechter slepen, want het is hun zelf. Ja, de AI, jongen, dat is. Ja, ik vrees, man. We zitten echt op cruciale momenten. En ze hebben al gezegd, binnen nu 5 jaar, 10 jaar, is de AI zo ver weg, jongen. En als wij niet collectief moreel worden. Oh mijn god, oh mijn god. Oh mijn god. Dus deze kaart vertelt ons om onze bullshit gedachten los te laten. En de acceptatie van de waarheid. En de objectieve moraliteit. Dat gaat deze kaart over. Dus zie je, hè? Deze kaarten hebben niks te maken van, oh, wat moet ik doen om heel veel geld te verdienen? Want dat is wat mensen altijd de tarot voor gebruiken. En ik ben een beetje spuugzat van. Wanneer word ik rijk? Wel, je wordt niet rijk, lul. Wat jij gaat moeten doen is je gedrag aanpassen en moreel worden. Dat moet je doen. Daar zijn de tarot voor. Niet om jou te vertellen wanneer ik rijk word. Wanneer ik heel veel spullen heb. Laat me jou vertellen, alle spullen die je thuis hebt nu,
Zelfs als je je eigen huis hebt gekocht en je hebt het onder jouw naam is je huis. Oké, voor de mensen die een hypotheek hebben, voor degenen die een klein beetje kunnen nadenken, die kunnen al een klein beetje, kunnen ze redeneren. Voor de mensen die een klein beetje kunnen redeneren, praten over je eigendom en je wil rijk worden, laat de tarot ons. Niks dat jij hebt nu op dit moment in jouw bezit is van jou. Wat bedoel je nou, Glenn? Wat bedoel je nou? Ik ga je vertellen wat ik bedoel. Ja? Als jij een hypotheek hebt, dan ga je zeggen, het is makkelijk. De bank heeft me het geld gegeven. Ik heb nog niet het geld betaald. Dus het is logisch dat de bank het kan in beslag nemen. Dus het huis is niet van mij. Klopt. Maar er is nog één kleine lul die ze jou in jouw koel hebben gestopt. Die je niet hebt gemerkt. Want die ging met de vaseline erin. En jij hebt het niet gemerkt. Ja? Die ene die we noemen de onroerengoedbelasting. Ja? Die heb je niet zien komen, hè? Sinds wanneer betaal je geld op iets dat van jou is? Zo idioot ben je. Dus elke jaar weer moet je, zeg maar, wordt je huis geherevalueerd. En dan moet je weer belasting betalen. Dag in, dag uit. Als wat? Als een slaaf. Ja? Dus dan heb je 40 jaar, 20 jaar, 30 jaar je hypotheek betaald. Jij denkt, het huis is niet van mij. I'm sorry. Ja? Dus stoppen je als een slaaf te rennen als achter dingen en beginnen dingen onder ogen te zien. Want het enige moment dat je daadwerkelijk iets kan bezitten is als deze systemen niet bestaan. Dat is het enige moment. Er is geen andere optie. Je kan niet structuren bedenken om ergens in de Seychelles je belastingen. Want dat is hoe Nederlanders denken. Ik ga een bedrijf zetten en dan zet ik hem in de Seychelles. En dan ga ik de belastingen omzeilen. Het is niet ontduiken, Glenn. Het is niet ontduiken. Het is ontwijken. En ontwijken mag. En ontwijken mag. Ja, ik ben hierin gevergd, lul. En dan ik ben gevergd in die andere dingen ook. Daarom kan ik een holistische denkwijze creëren. Want je moet nog steeds in de Seychelles fucking belasting betalen. Ook al is het één. Wanneer ben jij, zeg maar, niet een slaaf? Wanneer je 0% moet betalen. 0. Dan ben je niet een slaaf. En niet 0% al in Seychelles. En dan als je in Nederland komt of ergens anders, moet je toch belasting betalen over je ding. En als je het niet doet, dan is het ontduiken, Glenn. Het is ontduiken. Idioten. Sinds wanneer zijn ze jouw baas waar je ze moet betalen? Je betaalt ze en dan gaan ze oorlog mee voeren met je geld. Hoe mogol kan je zijn? Straks als jij tegen hun nee zegt, dan heb jij die politie betaald, die komt naar jou toe. En die gaat jou arresteren. Praten over Mongolie. Is gewoon een virus in de fucking wereld, man. Gewoon een virus. En dan mag je niet boos zijn, natuurlijk. We moeten rustig blijven, Glenn. Oh, niet boos zijn. Want er is iets dat heet heilige boos zijn. Dit is de heilige boos zijn. Je mag boos worden. Want dit is dan de vader die instructies geeft. Dat is een kwaliteit die je moet ontwikkelen. En ik heb ook de moederlijke liefde. Want ik neem me tijd om jou dit uit te leggen. Wat dacht je daarvan? Sommige mensen weten deze dingen. Ze nemen niet eens een tijd om die mensen uit te leggen. Maar ze zeggen gewoon van, kan me niks schelen. Laat de mensen maar gewoon doodgaan. Dat ben ik toch niet. Zo egoïstisch zijn we in onze gedachten ook. Nummer 5. Ja? Daarom zitten we in deze pinaries. We kunnen ons niet gedragen, man. De 7 van zwaarden. Vermijden van een list. Sorry, vermijden en list. Iemand die listig is. Deze kaarten tegenwoordig nemen van onconventionele stappen of vermijden van directe confrontatie. Heel veel mensen houden ook niet van confrontatie. Nederlanders houden niet van confrontatie. Ik heb 25 jaar gewoond. En ik keer me elk jaar, al is het maar 1 keertje die kant op. Ja? Ze houden niet van confrontatie. Ik ken mijn volk. Want ik beschouw Nederland als mijn volk ook. Ik heb voorouders die uit de Europese landen komen. Dus het is niet alleen maar Curaçao, hoor. En het is niet dat ik geen liefde heb.
Heel veel liefde heb ik, want anders doe ik dit niet. En Nederlanders houden niet van confrontatie. Woede kunnen we niet meer opbrengen door het voedsel wat beperkt. Ja, dat is ook zo, ja. En ik noem je wel wat even. Je ziet ook wel wie mijn goede leerlingen zijn. Inderdaad, de voedsel. Er is een podcast die ik heb uitgebracht over voedsel. Er zitten zoveel chemicaliën in onze voedsel dat woede worden heel erg problematisch is. Mensen worden gewoon verdoofd met de voedsel. Worden vergift eigenlijk. En je laat het allemaal toe. Jij laat het toe hoor. God laat die dingen niet toe. Voor degenen die God altijd de schuld hebben gegeven, voilà, je antwoord hier bij deze. Jij bent degene die het veroorzaakt. Omdat jij niks doet. Je wacht op de regeringen, je wacht op God, op de religie, of je wacht op alle anderen, of een God die het allemaal voor je oplost. Jij, het is jouw schuld. Jou, die, zo, you. Zo de figuur die de zwaarde steelt, ja, staat voor bedrog of het vermijden van eerlijkheid. En dan heb je dan zeg maar, de tenten daarachter, op de achtergrond, symboliseert de krachten of plichten die worden vermeden. En dus de natuurwetten, die vermijd je. De waarheden, die vermijd je. En de sluipende houding geeft al aan. De geheimhouding en de wens om ongezien te blijven. Heel veel mensen zijn zo. Dus je moet verantwoordelijkheid nemen, mensen. Verantwoordelijkheid voor je daden. Verantwoordelijkheid voor je acties en inacties. Ja, als je ook niks doet, moet je ook verantwoordelijkheid nemen. De reden waarom er zoveel mensen in de gevangenis gestopt worden, is ook deels jouw verantwoordelijkheid. Want je hebt niet jouw kinderen of de buren helpen opvoeden. Nu moet ik jullie opvoeden. Het steelt mijn tijd om mijn eigen fucking kinderen op te voeden. Maar als ik het niet doe, veel te weinig mensen die dit doen. Er moeten miljoenen mensen zijn die dit doen. De 8. Vertegenwoordigen mentale gevangenschap. Als je mij vraagt, zitten we ook hier. De mensheid. Collectief. Gevangen in de 3, wat je dan noemt de mentale dozen. Het zijn 3 mentale dozen waar we zitten. En alles wat we denken, moet opgelost worden in deze 3 mentale dozen. En wat is de mentale doos, Glenn? Wat is de mentale doos? Wel, zoals ik altijd zeg, regering, religie en geld. Moet een probleem opgelost worden? Laat de regeringen doen. Moet een probleem opgelost worden? Laat God het doen. Moet een probleem opgelost worden? Oh, laat geld het doen. We hebben geld nodig. We hebben geen geld om het op te lossen. Dat is het probleem. Daarom zitten we nog steeds hier. Dus de geblinddoekte vrouw, dat verwijst weer naar de jufje Justitia. De symbool van de justitie, die dan zeg maar een slechte kopie is van de natuurwetten. Want die wetten van de mensen die dan zogenaamde wetboek zijn en dat soort dingen, die zijn allemaal gekopieerd. En enigszins niet eens gekopieerd. Ze zijn gegenereerd en het heeft te maken met jurisdictie. Dat is Latijns voor ik zeg ik dicteer. Dictatore. Dicteren. Jurisdictie. Ik dicteer de wet. Dus met andere woorden, mensen die in de plek zitten van God. Ja, de woord gebruik je en je weet niet wat de fuck het betekent. Jurisdictie. Ik dicteer, de mensheid die verklaart, ik dicteer de wet. En dat komt van de natuurwetten. Natuurwet is de koning, niks anders. Vrouw Justitie mijn naam is Haas. Inderdaad. Dus voor de christenen daarbuiten, volgens de Bijbelse verhalen, wie heeft zichzelf verheven tot de troon van God zelf? Was dat niet Satan? Zo, als jij de jurisdictie en de justitie er zo graag in wil geloven, wat ben je? Je bent een satanist. Ja, dan ben ik maar een satanist, zoals net zei ook.
dan moet je dan blij zijn. En dan moet je dan niet klagen wanneer ze jou verwoesten. Want daar gaat het naartoe. Wanneer ze jou vermoorden. Want daar gaan we naartoe. Ja? Dus dan moet je niet piepen. Als een mietje. Negen van zwaarden. Zijn er bijna hoor. Het staat voor angst. Je ziet daar die negen zwaarden. De figuur die zijn hoofd vasthoudt in bed symboliseert last van angstige gedachten en schuld die iemand achtervolgt, vooral 's nachts. Zoals jij dan nachtmerrie hebt en zo van dingen die je vroeger hebt gedaan. Nou, die dingen achtervolg je. Ik zeg gewoon, dit zijn gewoon natuurwetten aan het werken. Want je moet, op een gegeven moment moet je wel begrijpen dat je niet kan blijven doen wat je dan aan het doen bent. Hè? Je kan niet slecht blijven doen en denken dat je dan beloond wordt. Ja? Je kan niet politie blijven en denken dat je geen psychische trauma krijgt. Want je bent de mensen de rechten van de mensen aan het breken. Dus je doet inbreuk aan mensenrechten. Ja? En weet je wat het leuke van het verhaal is? Deze instanties doen het tegenovergestelde wat ze verklaren dat ze doen. Ja, de regering zeggen, ja, we zijn hier om je te beschermen. Dan beschermen ze niet, ze beschermen de regeringsfiguren. Degenen die aan de macht zijn, die worden beschermd. Jij betaalt de politie en de politie beschermt hun. Ja, hun eerst in ieder geval. Ik heb nooit gezien dat de politie mij beschermt. Want de politie kan niet voor mijn deur staan en samen met de Belastingdienst om mijn spullen in beslag te nemen. De politie moet degene die de beslag komt nemen, die moet je arresteren. De Belastingdienst die komt voor de deur om spullen te pakken van je. De politie moet je kunnen bellen en de politie moet komen. En die moet die gasten gewoon naar de gevangenis brengen. Maar dat doen ze niet. Dat doen ze niet. Want waar komt het geld vandaan? Van een gestolen potje, Glenn. Daar komt het geld vandaan, van een gestolen potje. En een gestolen potje heet wat? Belastingdienst. Daar komt het geld vandaan om die fucking politie ook te betalen. Ja, maar je bent akkoord gegaan met de sociale contract. Kijk naar mijn vorige podcast. Ik heb u verteld wat ik denk van het sociale contract. En wat de waarheid is van het sociale contract. Er is geen contract. Je hebt niks getekend. Ja? Er is niks getekend. Dus je gaat mij vertellen, ik ben geboren en ik heb met mijn babyhandje. Heb ik mijn handtekening gezet op een sociale contract. Wat een lul echt, hè? En dat jullie dan dit soort dingen geloven. En dan komen ze met meer excuus om te kunnen verantwoorden waarom het stelen door moet gaan. Dat is het hem juist. Het stelen agenda moet doorgaan, zodat we elke excuus bedenken die ze maar kunnen gewoon slikken. Dit houdt in veerkracht en zelfcompassie. De figuur, de donkere achtergrond staat voor mentale duisternis en kwelling. En de 9 zwaarden boven hem symboliseren de zware terugkerende gedachten. Ja? En dan gaan we naar nummer 10. De 10 van zwaarden vertegenwoordigen einde. Vaak is het een pijnlijke verlies. Dit is de kaart van afsluiting. En het heeft te maken met loslaten en herstel. Dat is goed. Dus dan zie je daar, zeg maar, dat je dan, de figuur heeft dan, zeg maar, die zwaarden, zeg maar, in zijn rug. Dat heeft te maken ook, heeft te maken met een pijnlijke verlies zelfs. En dan heb je daar de opkomende zon. Dat heeft te maken met hoop. En de donkere lucht, de duisternis, wijst op diepe van het verlies. Dus het is een donkere verlies. Ja? Dat heb je als je dan je gedachten niet verandert ook, hè? Maar het heeft te maken met loslaten en herstel, mensen. We moeten onszelf gaan herstellen nu. En we moeten niet wachten op mensen om dat te doen. Dus het getal 10 staat ook die staat voor voltooiing. Nogmaals, al deze kaarten zijn te vinden op mijn website. Je kan het gratis downloaden. En dan kan je gewoon alles... voor degenen die mijn monografie willen over de tarot, stuur mij een bericht op info@thegreatwordexperience.com. En dan krijg je een document met alle kaarten ook erin. Net als dit, maar mooi in een documentje. Alle kaarten, en dan kan je dat ook. En het is anders dan het boekje die je krijgt bij de kaart. Geef mij, als je kan, alsjeblieft een donatie. Dan kan ik doorgaan met dit. Dan kan je tenminste een koffie kopen. Weet je? Niet zo gierig doen.
Dat zijn Nederlanders ook, een heel gierig man. Alles gratis, gratis, gratis en de beste willen hebben. Wel, ik heb één ding geleerd, hè. Er is niks in de wereld voor niks, eigenlijk. Ja? Ik geef je iets, geef iets voor terug. En ik zeg niet dat je monetaire dingen moet teruggeven, maar tenminste verandert. Dat is al heel veel voor mij. Als jij je gedachten verandert, als je acties verandert, als je moreel gaat leven en als jij mij helpt dit boodschap te verspreiden. Dus als jij kan, als jij kan dit video ook delen met zoveel mogelijk mensen die je kent. Ja? Dus we gaan de hofkaarten bespreken. Vandaag hebben we een zwarte koningin. Ik probeer elke week een nieuwe koningin. Vorige week hebben we een blanke koningin. En nu hebben we een Latina page. Dat is dan zeg maar de schildknaap. Dan zie je daar in het midden een blanke koning. Vorige week hadden we een zwarte koning. En de ridder is dat zie je het gezicht niet. Maar het vertegenwoordigt de Chinees. De Chinees, die zien we, die is, zeg maar... Ik probeer inclusief te zijn. Alle rassen. Ja? En daarnaast is het gewoon vette images. Vette plaatjes. We gaan de hofkaarten nu bespreken. Dan hebben we een page, de schildknaap. De schildknaap staat om... Dit zijn kwaliteiten die je moet hebben. Ja? De schildknaap staat om nieuwsgierigheid, om kennis op te doen. Dus je gaat dan kennis zoeken. Dat is dan zeg maar de schildknaap. Dit is dan de page. Ja? En je moet open zijn voor nieuwe dingen. Dus als jij dit krijgt, dat betekent wees open voor nieuwe gedachten. En wees open voor nieuwe ideeën. Oké? Dat is dit page voor. Dan zie je de jongen met de zwaard. De zwaard vertegenwoordigt ook zijn vastberadenheid. De wolken achter hem, ja, die zijn turbulente momenten of gedachten. En de heuvels, nogmaals, heuvels zijn altijd uitdagingen. Ja, dus het komt op momenten waar je dan zeg maar nieuwsgierig moet zijn nu voor kennis. Ik zou zeggen dat moment is nu. Dit moment. En dan hebben we de ridder. Ridder heeft altijd te maken met acties. Die kwaliteit moet je hebben om actie te ondernemen, om besluiten te nemen, om een bepaalde gedachte te kiezen. De enige wat ik heb het altijd gezegd bij de ridder. Je moet een beetje goed oppassen, want de ridder, het kan ook impulsief zijn. En je moet heel vaak niet heel snel impulsief zijn. Je moet wel snel handelen, maar altijd zorgen dat je begrijpt wat je aan het doen bent. Oké? Zo de ridder die de zwaard vasthoudt tijdens de rit, staat voor moed en de wil om obstakels te overwinnen. En dan zeg maar de wapperende bomen en wolken, de intense energie en snelheid waarmee de ridder zijn doelen nastreeft. Dus in het kader van gedachten betekent dit dat je snel informatie tot je neemt en probeert zoveel mogelijk zeg maar te begrijpen. En dan heb je dan natuurlijk de paard, staat voor vastberadenheid. Maar die galoppeert natuurlijk vooruit en snel ook. Dan zie je natuurlijk weer die streep. En dan zie je ook eigenlijk, die heb ik niet hier gezet, maar dan zie je dan zeg maar de lucht ook. Die oranje lucht, die staat ook voor de onrust. Dus het kan vrijwel onrustig zijn als je heel snel dingen doet. Dus dat zijn dingen die je moet oppassen. Dus dit kaart is goed in het algemeen, maar het is ook meteen een waarschuwing. En de kwaliteit die je moet hebben is dat je moet doelgericht zijn, gefocust. Ik zou dit kaart trouwens koppelen met de magician, met de magier. Alleen dit kaart die wijst naar snelheid ook. Terwijl de magician die wijst uit naar focus. En focus hoeft niet per definitie snel te zijn. Maar als je dan zeg maar een kaart moet kiezen uit de grote arcana, om dit een beetje mee te vergelijken, dan zou ik de magician gebruiken. Ja, doelgerichtheid en strategie. Ze moeten strategie hebben om doelgericht aan de slag te gaan. En dan moet je snel handelen. Ja, vastberadenheid. De laatste kaart, of de eerste laatste is de vrouw, is de moeder, is de koningin. Staat voor intellectuele scherpzinnigheid. Als je praat over mevrouwtje Justitia, ik denk dat ze deze kaart hebben gekopieerd.
En staat voor scherpzinnigheid. Dus luister, de moeder staat altijd voor de hart, de zorgen. Het staat voor mededogen, liefde. Oké? Maar de zwaard staat voor haar. Dus dat betekent dat zij de waarheid voor haar ogen, die neemt ze eerst voor ogen. En dan zie je hier, zij is niet geblinddoekt. Want ze begrijpt wel wat de waarheid is. En ze begrijpt heel goed wat de natuurwetten zijn. En ze begrijpt heel goed wat wijsheid is. Ze begrijpt heel goed. Ook al heeft ze mededogen, heeft ze gevoelens, maar ze is objectief in dit geval. Oké? Dus dat is ook een kwaliteit van liefde. Dat duidt dit aan, dat je ook objectief moet zijn. Op een gegeven moment. Ook al is het jouw eigen kind, ook al is het je favoriete persoon, je moet altijd objectief kunnen dingen bekijken en de juiste input geven, feedback geven aan de persoon. Je mag feedback geven zolang het volgens de natuurwetten zijn. Anders gewoon je kop dicht. Dat zeg ik altijd. De vlinders, er zijn vlinders, dat zie je niet zo goed, maar als je zo'n kaart hebt. Trouwens, je kan die kaarten ook gratis bij mij digitaal downloaden. En dan dan kan je heel goed inzoomen. Maar er zitten ook vlinders en je kan zeggen vogels. En dat betekent de vrijheid van gedachten. Als je vogels ziet en vlindertjes en dat soort dingen. Dat duidt aan, eigenlijk vlinders meestal duidt een beetje aan emoties. De vrije beweging van emoties. Maar vogels, die is dan de vrije beweging van gedachten. Oké? Maar hier heb je allebei en dit geeft me ook aan heel vaak dat de mensen die deze dingen hebben getekend, die begrijpen die gedachten die ze hadden bij het maken van deze tekeningen, die komen grotendeels uit Egypte. Want als jij praat over geen verschil tussen hemel en aarde, betekent geen verschil tussen gedachten en actie. Maar als je goed hebt opgeluisterd bij het begin van dit podcast, heb ik gezegd dat bewustzijn die uitzicht op 3 manieren. Gedachten, op basis van emoties en op basis van acties. Die 3 dingen zijn één en hetzelfde. Ja? Dus een vrije emotie is eigenlijk, die komt door de vrije gedachtegang. Ja? Dus daarom zijn die 2 dingen gewoon op dit kaart te vinden. Want ze zijn hetzelfde. In principe kan je zeggen, de bekers en de zwaard, in essentie zijn hetzelfde. Ja? Maar natuurlijk, als jij specifieker wil zijn over een bepaald uiting, dan moet je de bekers voor de emoties gebruiken, de staven voor acties gebruiken en de zwaarden voor gedachten gebruiken. Maar het gaat om objectiviteit hier. En dan de laatste kaart die we hebben is de koning en dat is rechtvaardigheid. En dit zou ik dan combineren met justice, de gerechtigheidskaart in de grote arcana. Ja? Dus je moet al deze kwaliteiten hebben. Je moet objectief zijn en rechtvaardig. En rechtvaardig betekent niet het goede kiezen. Rechtvaardig betekent dat als je objectief hebt dingen bekeken, dan kan je alleen maar doen als je natuurwetten hebt en dat je dan in harmonie met die wetten handelt. Dat is rechtvaardig. Heel veel mensen denken dat rechtvaardig te maken of zelfs mededogen is niet iemand zeg maar vrij spreken. Mededogen is juist, als je iemand juist lief hebt, dan zeg je van, nou, je zou op deze manier gehandeld moeten worden. Je hebt niet zo gehandeld, dus ik ga je toch corrigeren. Dus ik geef jou de instructies hoe je gedrag moet aanpassen. Maar de natuurwet die gaat je toch laten betalen daarvoor. Ja? Er is geen mensen nodig bij het uitvoeren van natuurwetten. Niet eens 1 persoon. Alles wordt, die kunnen, ik bedoel, de interne natuurwet is het kloppen van je hart. Het is een interne natuurwet. Er is een kracht die dat voor je doet. Ben jij bewust mee bezig? Nee.
Dus het is een kracht die ook niet zichtbaar is. Oké? Dus als we dit soort dingen beginnen te begrijpen, dat is allemaal niet zo moeilijk. Want we kunnen het bewijzen. Want ik ben niet mijn gedachten en mijn hart aan het vertellen, klopt nu, klopt nu, klopt nu. Als je dat zo allemaal doet, dan moet je, de bloed moet omhoog en de bloed moet omlaag. Als je ook je hele lichaam moet gaan vertellen hoe die moet werken en zo, jongen, dan heb je helemaal geen tijd om het leven te genieten van je leven. Ja? Dus die dingen gebeuren automatisch, het is een natuurwet. Dus als jij die wetten overtreedt, dat betekent, als je bijvoorbeeld ongezond eet. Deze voorbeeld gebruik ik heel vaak, want dat zijn de dingen die mensen elke dag mee te maken hebben. Als je ongezond eet, ja, dan breng je de balans in je lijf naar de knopen. Want het hele idee van de farmaceutische industrie, dat jij pilletjes moet drinken om beter te worden, is corrupt. De gedachtegang is corrupt. Want hoe word je beter? Je moet je gedrag aanpassen. En je gedachten aanpassen over je voeding. En dat betekent dat je kennis moet gaan jagen. De page. Je moet nieuwsgierig worden over, hoe kan ik mijn lichaam het beste verzorgen? Ik weet niet hoe vaak ik dit moet zeggen, jongens. In ieder geval. Volgende week gaan we hebben over pentakels. Nogmaals, pentakels gaat niet alleen maar over geld. Ik weet dat heel veel mensen zeggen, ja, het is pentakels, het is een munt. Ja, ik begrijp het. Maar het gaat over de bronnen, de resources. En geld is een soort resource. Wat mij betreft kan je dat gewoon weghalen. En is de essentie nog steeds hetzelfde van de boodschap. Want we hebben over de materiële wereld. Daar gaat het om. En de materiële wereld in principe heeft niks te maken met geld. We hebben geld gebruikt om materiële spullen te kunnen wisselen. Ja? En er zijn verschillende manieren tegenwoordig, zelfs met technologie kunnen we op verschillende manieren dat nog steeds doen, zonder geld zelfs. Maar ja, we geloven nog erin, dus zolang we het hebben, moeten we mee dealen. Dus bij deze gaan we de pentakels bespreken volgende week. En we gaan natuurlijk verkennen hoe we dat gaan gebruiken voor onze persoonlijke groei. Want dan gaat deze kaarten gaan niet over wanneer krijg je geld. Het gaat erom van, hoe ga ik de materiaal die de wereld mij geeft inzetten om mijn bewustzijn, dus mijn gedachten, mijn emoties en mijn actie, mijn persoonlijke groei te bevorderen. Daar gaan we het over hebben. Daar gaan de pentakels over. Zie je, het heeft niks te maken met jou om jou rijk te maken en al die andere onzin dat mensen hierin geloven. Het heeft niks mee te maken. Het heeft te maken met jouw groei. Daar gaat het om. Omdat jij nog steeds een klein kind bent. Ja? En we gebruiken de tarot alsof het een soort tool is om jou rijk te krijgen in de toekomst. Dan zetten we al die soorten kaarsjes erbij en alle soorten rare spooky bullshit. Ja? Satanische dingen met het bloed van Jezus. Allemaal onszelf smeren. Ja? En dan tarot lezen en al die andere onzin. In plaats van dat je je gedrag gewoon aanpast. Ja? En zorg ervoor dat je volgens Ma'at gaat leven. Dat is dan zeg maar de kosmische orde. Ja? Daarom heb ik dan de financiën ook een streepje erin gegooid daar. Want het hoeft echt niet financiën te zijn. Maar ik heb het gezet voor de mensen die dat ook willen gebruiken. En die dat ook gebruiken. Want iedereen gebruikt financiën tegenwoordig. Niks wordt gedaan zonder dat je een fucking geld hebt. En dan gooien ze dan de kraan dicht van de bank. En dan is iedereen in paniek. Omdat het niet van jou is. Geld is niet van jou. Het is op de bank. En ik weet zeker dat 99% van de mensen die deze show kijken, die niet eens weten dat bij het accepteren van de voorwaarden van de bank, heb jij ook geaccepteerd dat het geld op de bank niet van jou is. En nou jij. Dus dat betekent, en dan heb je geaccepteerd dat alleen maar 100.000 euro, dat ze dan terugzetten op je bankrekening, dat nog steeds niet van jou is. En als je 1 miljoen hebt, die 900 hebben ze in een zak gezet. Onder de mom, crisis. En dan heb je al die tijd gratis voor hun gewerkt. Dat willen ze ook, gratis mankracht. Daarom hebben ze dan gevangenissen gecreëerd, zodat je daarin kan gaan en gratis kan werken. Daarom heb je dan gratis werk in de gevangenis, maar dan kunnen ze daar openlijk doen. Zoveel mogelijk. En dan word je voor een prikje betaald soms. En dan als je geluk hebt ook, hè.
Dit is wat ik wil dat jullie worden. Ik wil goden op aarde hebben. Mensen die holistisch kunnen nadenken over wat het goed gedrag is, over wat het slecht gedrag is. Mensen die kunnen begrijpen wat hun rechten zijn. Ja? En daar handelen daarnaar. Handelen volgens Ma'at. Dat is een God op aarde. Want dan ben je een ander type wezens in de totaliteit. Wat ze dan ook in de tarot noemen een magier. Dit moet je worden. En stoppen met stommiteit. En ik heb daar 7 punten geschreven. Lees ze gewoon aandachtig en laat ze bezinken, man. Dit is Sekhmet. Mijn geliefde, wat de christenen noemen de Heilige Geest. Maar dit is dan zeg maar ze noemen haar de balancer. Degene die dan Ma'at herstelt. Dus deze figuur, Sekhmet. Ik heb tenminste iets geleerd vandaag. Ja? Zij is degene die wanneer je uit balans bent, daarom is hij ook de genezer. Dat noemen ze ook. Of degene die dan jou leert. De teacher. Dat is allemaal de titels van de Heilige Geest hebben ze van Sekhmet gekregen. Ja, en ga me niet vertellen dat christendom de originele religie is van de wereld, maar het is gewoon een spin-off van Egyptische religie. Ja? En Egyptenaren die waren niet gelovigen, by the way. Ze waren wetenschappers. Ze begrepen tenminste 1 extra ding die de huidige wetenschappers niet begrijpen. Wat ze dan toen begrepen was dat er iets bestond dat heet natuurwetten. En dat wij moeten ons gedrag aanpassen. Dus hun doel, met man en kracht, proberen ze deze wetten te begrijpen, zodat ze zo snel mogelijk in harmonie kunnen leven ermee. En mijn advies is hetzelfde. Met man en kracht, al je geld gebruiken, alles wat je hebt in jouw bezit, om kennis op te doen, zoveel mogelijk, zodat je zeg maar, volgens de natuurwetten kan gaan beginnen te leven. Zodat je je karma gaat beginnen omgekeerd te draaien. Dat je nou nu al die bad fucking karma hebt, die ga je gewoon terugdraaien naar goede karma. Dat hebben wij allemaal, omdat wij gewoon medeplichtig zijn met die oorlogen die we financieren. Met de gedrag die we vertonen. Mensen hun rechten wegnemen door onze inacties. We doen niks. We laten het allemaal gebeuren. Het is niet mijn zaak, klein. Het is niet mijn zaak. Daar in het Egyptisch. De Medoene teer staat. Ank ir rek. Sejamen neteru nimetek. Betekent leef je leven. Ken en gehoorzaam de neteru. Natuurwetten. Niet zul je sterven. Andersom is ook geldig natuurlijk. Hè? Negeer. En doe wat je wil. En doe niks in het leven. En je zal zeker weten sterven. Anukem netef. 6. Mwen Ma'at. Tot de volgende week, mensen.